De vastelovend is in alle hevigheid losgebarsten. En van heinde en verre is men naar Venray gekomen om dit feest mee te vieren. We zijn er helemaal klaar voor. Om het hier gezellig is, hier gebeurt het. Met carnaval kom ik eigenlijk altijd terug naar Venray. En waarom kom je dan hier naartoe? Ja, omdat mijn familie hier woont, mijn vriendinnen. En dan zie ik iedereen weer terug. Het is echt superleuk. Met de mensen onder elkaar. Ik hou ervan met vrienden door elkaar. Mensen komen gewoon van ons uit Noorwegen om hier vastelovend te vieren. Dat is ongelooflijk. Ja, met de maat van mij, ik kom in Noorwegen. Noorwegen? En die is 3 dagen hier op een jaar. En die denkt, weet je wat? Ik moet die beer zien. Ik hoop dat alle mensen, waar ze ook vandaan komen, wie ze ook zien, wat ze ook willen, fantastisch mooi mee kunnen doen. Dat ze er één groot feest van maken. Dat iedereen op zijn manier, op de manier wie die Hey FC fijn vindt, er een mooie vastelovend van maakt. Dat is wat wij u dragen. En gans Rooigen met ons leren een machtig mooie vastelovend te vieren. We nemen iedereen met en de kinderen. En dan hoop ik dat iedereen over een paar dagen weer net wat meer vastelovend heeft geleerd. Ik ben hartstikke blij. Ik ben 70-plusser en ik kan dit nog. En daar ben ik blij om. Nee, Venray. Ik heb niks met Venlo. Nee, reserve-Duitsers noem ik dat altijd. Nou ja, die gasten zijn leuk, maar jullie zijn allemaal natuurlijk nog veel leuker. We zijn vanmorgen gestart met de hele vriendengroep. Met 30 mensen bij ons thuis. Hartstikke gezellig. Altijd met een krombaggertje en een limoncellootje. Ga je 5 dagen? Dat zijn hele moeilijke vragen. We gaan door tot dinsdagavond 12 uur. Nou, ik denk dinsdagmiddag ergens. Ik denk dat ik de avond niet ga halen. Ik denk ergens meestal rond dinsdagmiddag, dan leg je uit. Nee, 5 dagen gaan we echt, nee. Ik denk hooguit 2, maar dan moet maandag gewoon werken. Bijna alle dagen. 2 dagen vol en dan 1 dag met de kinderen nog rustig aan. Dus. Ik heb overal keiveel zin in. Ik probeer alle dagen te gaan. Dus ik ben begonnen bij de zinavond. Ik hoop het tot dinsdag vol te houden. Plan is tot en met dinsdag. Nee. Alleen vandaag. Er moet ook gewoon gewerkt worden. Nou ja, ik moet ook werken, dus dat worden 2 dagen eigenlijk maar ja. Hoe hou je dat vol? Gewoon gaan. Dat gaat vanzelf. Nee. Lekker met iedereen genieten. Lekker een drankje erbij. Lekker gewoon met iedereen praten. En dan wordt het super gezellig. Doseren een beetje, maar ook gewoon op adrenaline. Bier drinken. Elke ochtend bij ons bij Pietje Tielen. Lekker vis eten. Dan kunnen we met z'n allen tegenaan. Niet. Nou, goed eten thuis. De vastelovend, wat betekent dat voor jou? Samen zijn, samen biertje drinken, veel gezelligheid, samen schik maken. Nou, alles. Ik zeg al, vastelovend is het ganse leven in 3 dagen. De lachende troon, de vermoeidheid, de mooie dingen, de lach. Alles wat je kunt hebben in het leven zit in 3 dagen vastelovend. En die gaan nou beginnen. Kippenvel, het hele jaar lang. Echt waar. Het is echt gezellig, gewoon met elkaar. Dezelfde gezichten, ieder jaar komen er dezelfde mensen tegen, dus dat is wel leuk. Heel Venray stroomt weer vol. Je ziet allemaal oude bekenden. En dat vind ik fantastisch. Gezelligheid met vriendinnen, vrienden, iedereen die we kennen. Ja, gewoon samen zijn. Het is hartstikke gezellig. Je kent iedereen. Je kent een alcohol, een drankje erbij. Dat is prachtig. Ja. Om ons heen gewoon gezelligheid. En natuurlijk bier drinken. Ik vind het gewoon incognito hartstikke leuk. Ik hou van vastelovend. Ik hou ervan. Waarom? En ik hou van dich.